Maar stel je wil zo graag dit leren. Je wil zo graag dit meemaken in je leven. Je wil daar alles voor laten en alles voor doen, zeg maar. Steeds meer en meer voel je, dit is mijn weg, dit is mijn pad. Dit brengt me steeds naar diepere gebieden in mezelf. Ja, maar je komt dus ook met je ego in aanraking, of niet? Dat is onmiskenbaar waar. Nou, dus je wordt ook echter. Je echtheid laat je zien. Dat is eigenlijk een compliment. Ego's zijn helemaal niet leuk. Maar als we in het aanwezigheid van iemand die zeg maar dit pad al gelopen heeft, nep gaan doen, en dat ga je doen. Je gaat nep doen, want je gaat je aanpassen, je gaat je een beetje bijspijken, je gaat een beetje lopen te mediteren. Maar hoe lang hou je dat vol? Een jaar misschien? Er zijn sommige mensen die houden het 10 jaar vol. Jaren misschien wel. Om een beetje nep te doen, een beetje mee te lopen. Nou, op een gegeven moment, als het echter wordt, als je dit echt wil, kom je dan je ego tegen of niet? Vroeg of laat. Daar onmiskenbaar. Bij mij is daar bijna geen ontkomen aan, want ik kan me toch vervelend gaan doen. Want je zal je ware aard naar boven laten komen. En dan krijg je een contact met jezelf die je nog nooit hebt meegemaakt. Heb je nog nooit van je levensdagen kunnen bedenken. En dat is transformatie. Dan begint die transformatie. Want denk jij dat je ego dit wil? Tot nu toe heb je al die controle zelf nog in de hand. Maar dat zelf is dit. Snap je dat? Dat noem jij nog je ik. Maar er is iets voorbij dat. Daar wil je contact mee krijgen. Dus dat ego is onmiskenbaar aanwezig. En daar kom je vroeg of laat mee in aanraking. Dus dat je bijvoorbeeld helemaal niet zo leuk bent. Dat je heel egoïstisch bent. Dat je alles in je eigen belang doet. Dat je heel theatraal bent. Dat je ziet in ene gereflecteerd, maar dan weliswaar naar binnen toe. En dat moet ook naar binnen. Het moet ook naar binnen. En wat is naar binnen? Want voor mij is buiten en binnen één. Bestaat niet een buiten en binnen. Alleen ik moet hier van binnen praten. Dat betekent dat je gaat leren het binnen te houden. Want wat doen jullie constant is projectie. Je bent gecontroleerd om je heen aan het wijzen, aan het schoppen, aan het slaan. Zowel non-verbaal als verbaal. Stiekem of in de openheid. Verwijtend. Dat noemen we de valse bescheidenheid. Dat zijn dan de mensen die doen, nee hoor, dat is allemaal oké. Ja, weet je wel, zo. Ja, hartstikke leuk, dankjewel. Maar dat ook niet eens willen horen van zichzelf. Dat gummen ze ook al snel weg. Ja, dat wordt meteen aan de kant geschoven. Zo van, dat bestaat niet. En we gaan weer door met nep zijn. Maar dat vinden ze niet nep. Dat hoort bij het leven. Dat heb je aangenomen als echt zijn. En dan kom je hier. Want je wil jezelf leren kennen. Denk jij dan weg te kunnen kruipen voor wat jij allemaal gedaan hebt en doet? Of niet? Hoe kan je dan jezelf leren kennen, hè? Waarom denk je nou schijnheilig te kunnen blijven of zo? Dat kan toch niet? Tegen wie moet je nou eerlijk zijn? Tegen mij? Het zou fijn zijn, dan gaat het een stuk sneller. En dan moet je leren, wat vind je doodeng? Want je denkt dat ik jou ook veroordeel op wie je bent en wat je doet en wat je gedaan hebt en hoe je jezelf haat en anderen haat en manipuleert en de boel voor de gek houdt en de boel vasthoudt omdat je bang bent. Want je doet alles omdat je bang bent, of niet? Je doet alles om in stand te houden. Dat zit iets, er zitten dingen en dat vind je niet leuk van jezelf. Maar wij komen ermee weg omdat we ergens altijd onszelf zielig vinden, een ander de schuld ervan geven. Op wat voor manier dan ook. Het zijn geen leuke teksten dit, voor het nieuwe jaar. Maar het is ook geen nieuw jaar. Het is gewoon maandag en ook geen maandag, weet je wel. Het is allemaal bedacht. Nee, we gaan gewoon door met waar we gebleven waren. Ja, je mag dit allemaal ter discussie stellen. Je mag allemaal vragen stellen hierin. Hoe zit dit, hoe zit dat? Ga maar eens graven naar binnen toe. Denk je echt dat je jezelf niet tegen kan komen als jij jezelf wil leren kennen? Maar het is toch je geconditioneerde zelf dat je tegenkomt, Karin? Ja, natuurlijk is dat je geconditioneerde zelf. Maar als je
geconditioneerde zelf niet, als je je geconditioneerde zelf niet durft tegen te komen, hoe wil je jezelf dan kunnen leren ontmoeten? Vertel mij dat maar. Dus je wil je ik opzij duwen, hè? Je wil doen alsof die er niet is, zeg maar. Hè? Dat ik nep ben en zo, ja, dat weet ik wel. Dat is al nep op zich, hè? Dus dat weet ik wel. Dat heb ik allemaal. En nu wil ik mezelf zijn. Dat kan niet. Het een kan niet zonder het ander. Je zal daaruit moeten komen, uit die verstrengelingen. Want op dit moment geloof je nog echt als een ik. Je bent nog steeds bang. Ik kan je nog steeds raken. Ik kan je nog steeds pakken. En zolang dat is, zolang je nog steeds verontwaardigd bent, in twijfel bent, onzeker bent, op wat voor manier dan ook, in welke hoek je ook schuil gaat, op welke bank je onder verschuild gaat of wat dan ook, daar zit een ik. Dan is het niet stil in je.